Het is nou nog één grote bende, maar oer 3 mannen moeten op dit plak 2 ijsberen omrennen. En die Jelien ging de bistetuin failliet, maar hij is oernam toch een nieuwe eigenaar. Die had volop vertrouwen in de toekomst en investeert flink. Het grootste project is de komst van die 2 ijsberen. Kosten €1 miljoen. Het wordt een natuurlijk verblijf. Wat er aan natuurlijke materiaal is, willen we ook zoveel mogelijk hergebruiken. Het wordt een verblijf met 2 gebouwen. 1 voor het mannetje, 1 voor het vrouwtje. Met een kraamkamer ook. En het verblijf zal omheind worden door ook heel veel glas. Zodat je ook heel veel van de ijsberen kan zien. Je kan ook een heel eind het ijsberenterrein oplopen. Maar ja, uiteraard wel voorzien van behoorlijk dik glas. Het zijn redelijk makkelijke beesten om te houden, maar wel heel gevaarlijk. Dus er komen verschillende separatiegedeeltes in het binnenverblijf, waardoor we de dieren kunnen opschuiven. Het wordt heel overzichtelijk gemaakt, zodat je geen dode hoeken in het verblijf hebt waar ze zich bijvoorbeeld achter kunnen verstoppen. Zodat je dus eigenlijk ook geen fouten kunt maken. De bistetuin moet een wapenvergunning aanvragen en verzorgers moeten op shitcursus. Alle stekken om de bistetuin hinnen we de vervangen door hegeren. Er komen 2 ijsberen naar Aqua Zoo. De bistetuin hoopt het op een koppeltje. Om deel te nemen aan het fokprogramma, dat willen we natuurlijk graag. Om de soort goed in stand te houden. Uiteraard zijn jonge ijsbeertjes natuurlijk heel erg leuk. Maar het is nog niet zeker of dat we meteen gaan fokken met deze dieren. Het verblijf moet in juni klaar wezen, want de ijsberen maaien in juli en augustus net vervierd worden. Dan is het te warm.